Van schrijven, dat werd niet even ingefluisterd. Ja, dat dacht ik al. Ik zit er juist ondertussen deur. Ja. Misschien is het een proef gegeven. Oké. Mijn eerste ding is dan verdrinkend zicht. En ik heb het geschreven naar aanleiding van een prachtige foto van Brennan van de Zee. En het mooie is dat zij zei, als ik die teksten hoor, dan zie ik weer waar ik toen stond. Nou, dat vind ik prachtig. Verdrinkend zicht, klein stipje, op die wiede zee, verdrinkend zicht in kleur. De avond straalt een horizon van leven zonder sleur. De gloed brengt mijn ademnest, zo mooi, onmetelijk rood. Alvarend bij het goud op zee straalt er die kleur, dat rood. Vlak bij de zon het Statenhoofd, dat monument van bloem. Het mooiste plakken op het beeld brengt dromen hier naartoe. Weerspiegeling, zo vol van kleur, spoelt golvende muziek naar het uitzicht met die boot op zee. Een wonder aan het wiek. Ja, ik doe naar mij. Ja, er staan nog meer. De tweede gaat over het zonnetje aan het opkomt. En weer met in gedachten, mijn geboorteplaats in jaren en hoe mooi is dat aan het vangen wordt door de zonsopkomst. Meesterwerk. Als het zonnetje, het wachten moe is, komt ze op en doet haar plicht. Een nieuwe dag wordt stadig wakker. In het vierde gloort zacht licht. Het zwerk laat al zijn kleuren zingen, met in schaat de grote kerk. Het dorpje met mijn kinderjaren in de daglicht, meesterwerk. Zo mooi trekt dat roze lucht in. Dromen zweven, het beeld dat straalt. Het concert met al zijn kleuren, het vandaag. Bedankt. Het nieuwe voorlees, wat is nou die Beeldse cultuur, wat is het voor mij? Nou, dus. Ja. Dat is prachtig verwoord. Liggen even zitten tot Jan, waar wij de lieden voorgeven, wat voor liedje gaan zingen? Zing een heel oud nummer, die 82. 82? Ja, Johan Haaien op de lied. En ik heb overzetting gemaakt. Festival. Dat gaat ook over Nijleden. Om er wat mee aan te sluiten. Van de man, die is